Yo, what's up beste kijkers van mijn kanaal. Welkom terug bij God of War. Zoals jullie wellicht aan mijn stem horen, ben ik een beetje verkouden. Dat is er gewoon bij ingeslopen. Ik kwakkel weer. Ik ben niet doodziek, maar ik ben niet echt geweldig bij stem. Laten we daarop houden. Aflevering 51 van God of War. De afleveringen waarin wij de game letterlijk gaan afronden en platinum gaan behalen. Ik neem dit op net eigenlijk na het uitspelen van de game. Ik heb in de tussentijd wel wat dagen niet gespeeld. Andere games opgepakt. Denk aan oude gamepjes als The Crew, Plants vs. Zombies. Ik heb gewoon wat getrophy-hunt. En nu ga ik dus daadwerkelijk deze game nu uitspelen. Platinum behalen. En de laatste, allereerst Valkyries doen. De shit van Niflheim oplossen. En de shit van Muspelheim oplossen. En al dat gecombineerd zijn de laatste trophies die ik nog moet. Ik ga jullie van harte welkom heten. Aflevering 51. Dit is hoe de kruid ziet met Kratos. Dit is hoe Atreus eruit ziet. Ziet er allemaal super mooi uit. En vooral stijlvol. Goud afgewerkt. Dit is mijn gear. Het ziet er super sick uit. Ik heb een kuras van de Valkyries aan. Dat is het borstpanzer. Dan heb ik een armpanzertje. De dodelijke mistkappen van Ivaldi. Dat zorgt dus voor een kleine hoeveelheid constant gezondheidsherstel. Plus, ik kan ietsje beter tegen de mist die er dus hangt in Niflheim. En dan hebben we hier het heupenschermerpanzer van de Valkyries. Als we dan dit scherm erbij pakken, dan zien jullie dat wij in de schatkamer van wat was het? Vivaldi, weet ik veel wat staan. Ik ga het even bijpakken. De vloek van Ivaldi. Dus we staan in de schatkamer van Ivaldi. Dat is dus ook de trophy. Open alle kisten. Nou, inmiddels heb ik dat gedaan. Als je nou denkt, yo Denna, waarom heb je nou zo enorm veel gedaan buiten de opname? Nou, dat is voornamelijk omdat deze werelden, Niflheim, maar ook Muspelheim, de vuurwereld, dit zijn voornamelijk werelden waar je combat arenas moet doen. En dat moet je heel vaak opnieuw doen. Het is eigenlijk redelijk eentonig. Als je uiteindelijk wat beter wordt, wordt het wat uitdagender. Maar je moet dat heel vaak opnieuw doen om dingen te verzamelen. In Niflheim verzamel je mist-echo's. En met die mist-echo's kan je dus deze world tears openen. Dat is ook de quest van deze wereld. Dus je hebt 10.000 mist-echo's nodig en 1 nevelanker, right? Ik heb zoals jullie zien 61.000 mist-echo's. Ik heb al lang genoeg, ik kan dit activeren. Voor deze World Tear hebben wij 15.000 mist-echo's nodig en 1 nevelanker. Ik heb genoeg. En voor deze heb ik 20.000 mist-echo's nodig en 1 nevelanker. Nou, zoals jullie zien heb ik dus voor alle drie genoeg en zou ik dit dus kunnen doen. Maar ik wil jullie in deze aflevering laten zien hoe ik dat dus heb verzameld. En hoe ik door het doolhof, de schatkamer van Ivaldi, ben gegaan om deze spulletjes te verzamelen. Dus, wat ik ga doen, ik laat jullie 1 run zien waarin ik showcase hoe ik door Niflheim ga, hoe ik door de schatkamer van Ivaldi ga. Besef, ik speel nog steeds op de difficulty uitdagend en het is dus nog steeds vrij moeilijk. Je ziet het is heel mistig, maar je moet bedenken dat we in een vierkantje om dit middelpunt heen rennen. Hier aan de zijkant, dat is dus eventjes kijken vanaf de brug gezien ten oosten en ten westen. Dus ten oosten en westen van de brug gezien, dus met je rug naar de tempel toe, heb je hier dus bepaalde kamers. En die bepaalde kamers bevatten boss fights. En in die boss fights staan gouden kisten. Als jij die boss fights hebt verslagen, je pakt de gouden kisten op, heb je kans van dat je nevelankers verzamelt. En ik heb er dus al 3 verzameld voor jullie. En ik laat jullie nu 1 showrun zien hoe ik dit de afgelopen tijd heb gedaan om genoeg te kunnen verzamelen om Niflheim compleet af te ronden. Want pakken we de progressie erbij, Niflheim staat op 50%. Hebben we dit allemaal gedaan, is hij als het goed is naar 100%. Dus 1 showrun, ik hoop dat hij lukt, guys. Oké, de kisten staan al klaar, nice. Eerst hun verslaan. Let's go, let's go. Wolven erbij pakken. Wolven erbij pakken. Val hem aan, nice. Hij is ook al dood. En bijna. En oké. Ze zijn gone. Je ziet het XP erbij. En dan moet je deze kisten openen om je leven, oftewel je adem, je health, weer aan te vullen. Dus pak deze kist op. Top. We zitten bijna full health nu. En ik moet nu zo snel mogelijk door een altijd random schatkamer heen. Even kijken, B en F. Oké, goed onthouden, B en F. Ik moet dus door een random schatkamer, die is altijd gerandomized.
op zoek naar loot. Kan zijn dat daar nog een kist was, weet ik eigenlijk niet. Was daar nog een kist? Er was helemaal niks. Oké. BNF, hier is ook niks. En hier is niks. Helemaal niks. Ik snel er doorheen. Oké, dit is de eerste schatkamer. Je ziet het, daar moeten we een letter fixen, maar eerst verslaan we alle enemies. Nice. Ik kan bijna de heavy rune gebruiken. Nice, de XP komt erbij. Snel de kisten openen. Let's go. Ik speel het uitdagen. De kisten openen. Je ziet het, dit is echt best wel stressvol. En het moet echt allemaal in één keer goed gaan. Anders ben je de shark. Nu moeten we daar een letter fixen. B en F. De F. Oké. En verder. Ik hoop wel op iets meer kisten zometeen. Hier hebben we er nog eentje. Kijk, en zoals je ziet, als we ons straks omdraaien. Dit is de eerste kamer waar je daadwerkelijk naar rechts kan. En als je hier dus naar rechts gaat, dan kom je uit bij... een speciale boss area. Als je die boss area verslaat, krijg je nevelankers. Let op. Ik hoop dat het lukt. Ik hoop dat het lukt. Ik pak deze kist nog op. We zitten bijna full health en dan gaan we naar de nevelankers, right? Dit is de area waar een troll komt. Als het goed is een troll. Yes, kijk, troll. En kijk, hij is dus bijna neer in één keer. En hier kan ik hem gebruiken om hun te verslaan. Oké, hij is dood. Hij is bijna dood. En hij is dood. Versla hem. Bam. Oké, de troll is nu ook neer. Als het goed is, ontvang ik nu XP. Zit het erop? Ja, alles zit erop. Je kan de kisten pakken. En hier komen nevelankers uit. Heb je een kans van? Heb je een kans van? Het is niet altijd raak. Mist echo, zie je? Het is zeker niet altijd raak. Was dit het? Geen enkele andere kist? Zie je, ik heb nu gewoon pech gehad. Soms heb je in één run gewoon twee nevelankers. Ik heb er nu geen één. Dus dat is zonde, omdat ik het juist nu wil laten zien in deze run. Maar maakt niet uit. We kunnen de route vervolgen en dat gaat heus wel goed komen. Oké, hier doorheen. Hier doorheen. Snel een extra kist voor extra adem. Oké, er is weer een klein beetje adem bij. En zoals je ziet, je moet echt goed voorbereid zijn, anders gaat dit fout. Hoe langer je levend blijft in de mist, des te meer mist-echo's je verzamelt. Yo, waarom duurde dit zo lang, hé? Normaal gebeurt dit nooit. Dit duurde echt onnodig lang. Oké, dan gebruiken we die. Maar goed, er zit dus wel eens een pechrun in. En nou moeten we eentje naar boven kijken. Oké, het was B en F. De F, top. Maar even checken nog. N moet het zijn, want de F hadden we al als het goed is. Alles hier verzameld. Yes, elke. Dan kunnen we verder.
kijken. Geen enkele kist. Nope. CRN. Top, die is open. Toppie, extra mist echo's. Chill, en nu hierheen. Dit is dus de rechterkant voor de volgende boss area. En straks op de terugweg pakken we die andere kist. Toppie, en hopelijk pakken we nu de nevelankers hieruit. Ai, zonde. Echt zonde dat ik nu geen enkele heb kunnen laten zien. Geen enkele nevelanker heb opgepakt. Dat is gewoon zuur, want dit is natuurlijk gewoon een run waarin ik het juist aan jullie wilde laten zien. Maar dit is dus wel de plek waar je de nevelankers verzamelt. Het is dus random. Altijd random. En die randomheid zorgt ervoor dat ik het nu niet goed kan laten zien. Nog meer haal, top. En we hebben dus nu bijna een rondje gerend. Want als het goed is, dit was dan de tweede boss area. We moeten nu gewoon het pad vervolgen. Gaan we nu naar de laatste hoek. Als we hier overleven, hoeven we alleen nog door de traps heen te rennen. En zijn we terug bij het allereerste punt waar het allemaal begon. Dus laten we hopen op een goed verloop van dit gevecht. Kijk, en dit was wel degelijk een heel goed verloop van het gevecht. We pakken de bijl, we openen de kist. Give me some health, baby. Nice, een beetje health. Hier ook weer een beetje health. Als het goed is, nu de laatste trap. Dus dit pakken we op. Even kijken, de laatste moet hier zijn. De B. Als het goed is, heb ik nu alles opgepakt. Is er hier nog een kist? Weinig kisten ook deze ronde. Echt weinig kisten, jongens. Toevallig hier eentje. En dit is dus al 8200. En nu zijn we terug hier. Hebben we, als het goed is, de kist klaarstaan omdat we B en F hebben gedaan. Open ik ook de laatste kist. En hebben we 10.756 mist echo's in één run. Heb ik alles overleefd. En hebben we helaas nog geen nevelankers verkregen, maar is dat wel de locatie bij die trollen, die kleine boss areas, waar je de nevelankers verkrijgt. Dus, met die uitleg heb ik het dus voor elkaar gekregen om al deze gouden kisten te openen, alle loot eruit te verkrijgen, de Leviathan Bell maximaal te upgraden. En nu kan ik dus eindelijk voor jullie de World Terrace openen.
we made it out of that one. Ja, dit was de allereerste World Tear. En nu? Krijgen we er dus nu loot uit. Gruwelijk, een zware rune aanval. Laten we even kijken, een zware rune aanval voor... Oh. Die maakt gewoon die dingen beter. Ja, gaaf, maar niet interessant genoeg. En wereldstof. Scheuren gedicht, 1 van 3. Op naar de volgende. Ik weet niet of dit meteen de moeilijkste is. Sluit wereldscheur. Hebben we echt die hele taak voltooid? Over to the right, brother. Twee tegelijk. Oh shit. Oké. Oké, come on. Yes, ik kan hem gebruiken. Hoppakee, maak hem af. Bam. Bijna. So close, man. Nog één throw. Oké, die is dood. Op naar de wolvers. Ja, daar. Precies. Neer. Zoals jullie zien zijn het best moeilijke world tears. Dankjewel. En wat halen we eruit, joh? Episch builgevest. Pittig bijzonder. Oei, ik ga erop vooruit. En ik ga ermee naar beneden. Want dit is eentje van 6. En ik heb deze natuurlijk maximaal geüpgraded. De macht van de Valkyrie. Ja, dan gaan we het lekker niet selecteren. Wereldstof, awesome. Scheurgedicht. Gaan we, jongens. De laatste. Oh, dat is er al één. Fuck those guys, man. Ik ben continu bevroren. Yes, man, we got him. You sealed all three of the realm tears. How do you feel? Like my fingers are about to fall off. You have come a long way, Atreus. This was no easy feat. You should feel pride. I do. Thank you, Father. Aww. Dit was ook echt wel een mooi stukje, hoor. Alles gedicht, alles opgepakt. Ik hoop dat jullie een beetje snappen wat Niflheim dus betekende. Dat proces van de doolhof wat ik net heb gedaan, wat altijd random is wanneer je terugkeert naar deze wereld. Elke keer wanneer je de doolhof instapt is het anders en gerandomized. Ik hoop dat jullie dat proces snappen, dat je op die manier het voltooien van dat parcours elke keer en terugkeren naar deze kamer, dat jouw mist-echo's en nevelankers geeft om deze tears te kunnen openen. We did it, guys. We did it. Een episch talisman. Duisternis en mist. Daar is hij. De trofee. Alle schatten uit de werkplaats van Ivaldi. Gruwelijk.
Wat doet dit talisman? Het is een niveau 5, ik zit zelf op niveau 6. Maar deze heeft uitbreidingsmogelijkheden, zoals je ziet. Oei, oei, oei. Het veroorzaakt een golf vervloekte mist die alle vijanden in de buurt verzwakt door hun algemene statistieken te verlagen. Dat is echt zo ziek. En het heeft ook uitbreidingsmogelijkheden tot niveau 6, 7, 8. Dan heb je dus een talisman van niveau 8. Dat is wel echt bruut hoor. Dus daar kan ik wel eventjes aan gaan sleutelen voor de volgende keer. Volgende aflevering. Ga terug naar Sindri. Ja, hij gaat iets heel vets voor ons doen als het goed is. Want dit was zijn sidequest. En zoals je ziet, dit is dus altijd een doolhof en altijd een puzzel. Want let maar op, ik keer nu hier terug en dan gaan weer enemies spawnen. Hier zijn ze weer. Maar wat is er voor op, joh? Yo, what the hell? Wat was dit, joh? Doe even chill. Oké, dat is echte woede. Anger for life. En hier pak je dan dus weer mist echo's van op. Maar goed, we hebben al lang genoeg. We verzamelen dit nu voor helemaal niks. Maar ik hoop dat jullie het proces van deze hele kamer, deze hele puzzel, dus nu snappen. Ook deze kist staat er niet altijd. Kijk, nu zijn de symbolen gerandomized. Maar ook deze kist staat er dus niet altijd. Dus dit is echt niet altijd feest. Het is elke keer wanneer jij hier instapt, zal het anders voor je zijn. En dat maakt het best wel tof. Jullie komen nu levend uit. Mist echo's gevonden in de werkplaats van Ivaldi. Need a fresh upgrade before tackling the realm tears? Hey Sindri, guess what? We closed all the realm tears. You what? No, you did not. You really did? No way. Yes, huh? It took forever, but we sealed them all up. I don't believe it. The strength you would need. It is no boast. No, I suppose you aren't the type. Well, not much else I can say besides thank you. Ivaldi and Sons would thank you too, were they here. En hiermee is de vloek van Ivaldi opgelost. Fucking vet. Ik haal nog eventjes een... Come in. Ik haal nog eventjes een herrijzingssteentje bij hem. Kijk. Deze was het goed is gekregen. En deze kan je dus continu gaan upgraden met onder andere nevelstof, mistecho's. Dus je gebruikt die spulletjes die je hier vindt. De mistecho's, de nevelankers, nevelstof, andere troep. Gebruik je wel om dit te upgraden. Dat is waar. Dus je moet gewoon kijken of je dat ook daadwerkelijk wil. Even kijken, een Nilfheim-legering. Gaat hij meteen naar niveau 6? Dus hiervoor gebruik ik echo's, 2000 echo's en een legering. Moet maar even kijken, jongens. In ieder geval, ik had een herrijzingssteentje nodig. Dus, thanks, bro. Ik heb gewoon 356.000 XP ook. Ook heel apart. Ja, dit was het wel. Kunnen we nog dingen verkopen? Nope. Nou ja, dan kan ik jullie alleen nog even laten zien. Kijk, dit soort dingen kan je dus maken met Mist Echo's, Nilfheim-legering, Roestig Panzer van Ivaldi. Je kan het panzer gaan maken. Je kan het panzer van Ivaldi gaan dragen en dan ben je dus extra beschermd tegen de mist. Dus dat is ook nog een keuze die je kan maken. Heb ik niet gedaan. Ik zie er gewoon zo uit. Ik heb dus... dit borstpanzer. Ik draag de kuras van de Valkyries. Waarvan ik nog één perfect Asgardiaan staal nodig heb. En dan maak ik deze nog sterker dan die al is. Dit is dus een panzer van de Valkyries, right? En dan heb ik een polspanzer van wel Ivaldi. Dus dat heb ik wel gedaan. Die pols dingen zorgen ook voor dat je langer tegen de mist kan. Dus dat is dan ook wel nice. Wel maximaal geupgrade al. Als het goed is. Of niet? Kan ik hem al... Wacht, wacht. Ik kan het gewoon upgraden. Top. Heb ik dan nog meer betoveringsvakken? Ah, en nou moet ik het gaan upgraden met vuurblazoen. En over vuurblazoenen gesproken... Muspelheim. De vuurwereld. Nu Niflheim compleet is afgerond. En we daar, als het goed is... wat draag ik hier? Hier draag ik niks bijzonders van. Now don't be a stranger. Kijk, ik heb hier als het goed is nu 100% gehaald. Hier.
Niflheim, 100%. Nu moeten we naar Muspelheim. En zoals jullie zien, heb ik al allemaal fast travel locaties. Als je nou denkt, yo Denna, waarom heb je dit nou ook al gedaan? Nou ja, dit zijn arenas die continu opnieuw gedaan kunnen worden. En die doe je dus continu opnieuw met kleine challenges binnen die arenas. Dan worden er nieuwe poorten geopend om dingetjes te verzamelen. Als inderdaad het vuurblazoen, et cetera. Maar hier, deze heb ik bewust voor jullie overgelaten. De allerlaatste Valkyrie die we moeten verslaan. Dit zal dan Helm 8 worden. Uiteindelijk moeten we in de volgende aflevering, als we deze hebben verslagen, alle 8 de helmen neerleggen op de troon. En dan moeten we ook nog eens tegen de Valkyrie Queen vechten. En die Queen is ook weer een trophy. Dus er valt nog steeds zat te doen. Over Niflheim gesproken. Als jullie nou denken, yo Denna, hier was toch ook een Valkyrie? Klopt. Tijdens het verzamelen van de mist-echo's buiten de opnames kwam ik haar tegen, heb ik haar verslagen. En haar helm heb ik dus al op zak. Dus die hoeft ons niet meer druk om te maken. Het gaat letterlijk om de laatste, om 8 van de 8. Dus we gaan nu fast travelen met de wereldreiskamer naar Muspelheim. En dan ga ik een poging doen om de allerlaatste Valkyrie te verslaan in deze aflevering. En als dat lukt, ga ik in de volgende aflevering ervoor zorgen dat Muspelheim 100% wordt gehaald. En leg ik daarna de 8 maskers op de thrones om de Valkyrie Key Queen te laten spawnen. Dus in deze aflevering probeer ik alleen nog de Valkyrie te verslaan in Muspelheim, de vuurwereld. Nee, niet daarheen. We moeten naar de vuurwereld. En in de volgende aflevering, jongens, haal ik de game, als het goed is, platinum. Helemaal mooi. Niflheim afgerond. 100% chill. Niet naar Asgard. Over Asgard en al dat soort andere werelden gesproken. Waar je dus nu nog niet heen kan. Er staat dat de werelden worden afgesloten door Odin. Ik gok dat in de next installment van de game, oftewel een volgende game van God of War, een prequel, een sequel, een DLC, je weet wel, een expansion zo groot als die van The Witcher, dat die ons wellicht naar de andere werelden brengt. Maar dat is voor nu nog afwachten, want de developer heeft aangegeven nog geen plannen te hebben voor een DLC. Welkom in Muspelheim, de vuurwereld. Dat was de verkeerde knop. En mochten jullie er geïnteresseerd naar zijn, dit is hoe die wereld is. Zoals je Atreus ook hoort zeggen, hij zegt, come on. Atreus gaf dus eigenlijk aan dat we met de fast travel meteen naar de top van de berg konden gaan, toch? Want hier was de questline officieel bereikt de top van de berg. Nou ja, aangezien ik al zoveel arena's heb gedaan buiten de opname, gewoon puur om dat soort dingen te verzamelen, weet je wel, vuurblazoen. Precies hetzelfde verhaal als Niflheim. Heb ik de top van de berg al bereikt, maar ben ik precies gestopt toen ik de Valkyrie zag, omdat ik dat in de aflevering wilde doen. Dus ik ga nu voor jullie, omdat het een aflevering is, ga ik de top van de berg opnieuw bereiken. Dus ik ga het hele pad afleggen. Dit is waar we allemaal begonnen, jullie weten het. Maar inmiddels kan ik dus geheel naar de top van de berg gaan. Dus kom met me mee, op pad, op avontuur. We gaan die hele Pleurisberg opnieuw beklimmen, zodat jullie zien hoe dat eruit ziet. En welke arena's ik ben tegengekomen en welke arena's er nog opnieuw gedaan moeten worden. Want volgens mij, als we de Valkyrie hebben verslagen, dan zijn we er niet zomaar. Dit is de eerste arena, die heb ik volgens mij laten zien in de aflevering. Als we die Valkyrie hebben verslagen, zijn we er volgens mij niet zomaar. Als het goed is, moet je nog 3 arena's opnieuw doen op de moeilijkste difficulty. Om sleutels te verzamelen om de laatste poort te openen. Dat is volgens mij wat ik heb gelezen op internet. Ik weet het niet in detail. Het kwam voorbij, ik had het erover gelezen. Ik dacht, nou, is wel goed om te weten. Zeker als ik die laatste opnames nog wil doen. Maar ik weet het dus niet in detail. Nou, dit is de tweede arena. Hebben jullie niet gezien in opname, maar was easy peasy. Al deze arena's zijn easy peasy. Want je speelt ze eerst op easy, daarna op hard. Maar er is ook nog een very hard variant, als het goed is. Maar ik heb ze allemaal echt met gemak verslagen. Het was echt niet normaal simpel.
Het enige wat zonde is, is dat toen ik deze berg voor het allereerst beklom, dus buiten de opname, toen ik gewoon van arena naar arena ging, toen zeiden ze allemaal grappige dingetjes terwijl we de berg beklommen. Weet je wel, die dialogen tussen Mimir en Atreus. En dat is helaas nu niet het geval. Omdat ze dus het gebied al kennen, zeggen ze er niks meer over. Maar echt best wel grappig hoor. Dingen als, ah, mijn neus smel. Ah, mijn neusharen branden weg. Ah, lol. Oh, waterval. Oh, nee. Een vuurval. Dat soort dingen, weet je wel. Het was gewoon wel droog. Dit is de derde arena. Helemaal leuk en aardig. Oh ja, kijk. Hier klom je omhoog en dan moet je gewoon door deze poort. Dit is dus, als het goed is, de derde arena. Of ik ben nu alweer in de war dat dit de vierde is. Maar zo beklim je dus de berg van arena naar arena. Versla je de waves, de hordes, verzamel je daarmee vuurblazoen en dat soort materials. En zit het eigenlijk hetzelfde in elkaar als Niflheim. Het zijn een soort combat arenas met kleine challenges daarbinnen. Dit is dan als het goed is de vierde arena. En daar, jongens, hebben we nog een kist. En die heb ik nog niet geopend. Ik weet alleen ook echt niet hoe de fuck ik daar moet komen. Kijk, wat je maakt deze sprong. Je ziet die chest staan, maar je hebt echt geen idee hoe je daar kan komen. Kijk, hier staat hij. En niet voor niks. Daar is hij. Hoe gaan we daar komen? Zo? Oh, dit werkt gewoon, joh. What the hell? Zo gaan we er dus komen, jongens. Pittig nice. Kissie, smeulende zintel, vuurblazoen, nice. Ja, dat soort spulletjes hebben we nodig. Dat verkrijg je dus. Dus niet alleen vuurblazoen, maar ook smeulende zintel, dat soort shit. Het zijn gewoon materialen die je nodig hebt om spulletjes te upgraden. Die in de Muspelheim tint zijn. Nou ja, dan heb je daar nog een fast travel. Hier beklim je vanuit binnen uit de berg. En dan kom je als het goed is uit bij de laatste Valkyrie, wie wij nu een try gaan geven. Ik hoop zo dat het lukt, jongens. Ik hoop zo dat het lukt. De allerlaatste Valkyrie. Valkyries zijn fucking moeilijk, jullie weten het. Ik speel nog steeds op die moeilijke difficulty. Ik zal het straks laten zien. Nou, dit is dan arena 4 of 5 uit mijn hoofd. En dan komen we hier. Nog hoger. Nog hoger. Zo. Nou, ik denk dat Atreus maar blij moet zijn met een vader zo sterk als hem. En hier komt inderdaad dat punt, dat is echt fucking vet. Kijk hoe die moet klimmen. Toen ik dit voor het eerst deed, toen zei Atreus ook, pap, ik ben niet vaak bang als jij klimt, maar alsjeblieft, laat ons nu niet vallen. Want kijk dan waar we naartoe vallen. Kijk, daar is ze. De allerlaatste Valkyrie, guys. De allerlaatste Valkyrie. Ik kan het jullie laten zien. Instellingen. Gameplay. Uitdagend. Dit is zeg maar de difficulty onder Give Me God of War. Dus dit is nog steeds fucking lastig. A Valkyrie! Careful, lads. Ready yourself. Okay, dat was echt bizarre schade, hè? Oh!
Oh, weer die glitch. Chill. Je hebt gewoon een herrijzingssteen. Die werkt niet als we dat doen. Oké, nieuwe ronde, nieuwe kans. Gaan we weer. Ik weet een beetje haar vecht, aanval, manoeuvres. Oké, dit was een beetje hakkelen. Ik heb er, guys. Dit is de laatste. Fuck die bitch. Freedom. That's right, m'lady. You are free. You have destroyed my physical form. I have nothing to give but my gratitude. I guess that's all we need. Gratitude does not pay for weapon upkeep, boy. Valhalla awaits. Farewell. $15,000 XP en de allerlaatste Valkyrie verslagen. Council of Eight. What the hell? Looks like this was our last one. Aye, lad. Onto the rook stole our Valkyrs then. If you remember, it's next to the two oarsmen statues on the path we took to Oké. Cool dat ik hem heb, de armkappen van de Valkyries, maar ik ga het nu niet gebruiken. Amur's chisel. This queen of yours. She is strong, yes. Stronger than these other Valkyries we have faced. That's putting it mildly, brother. Then we must prepare ourselves. Razende Inferno. Perfect Asgardian style. Nice, dan kan ik hem upgraden. En een epische betovering verhoogt alle schade van bijlworpen. Oké, dan. The voice is impressed. He says for anyone that can beat a Valkyrie. He'll unlock a new level of challenges. I think all the swords just came back. Ah. En nu moet je dus, waar ik over sprak... Hier, zie je, hij was onder de indruk. We konden een Valkyrie verslaan, dus hij heeft een nieuwe moeilijkheidsgraad toegevoegd. En we moeten nu 3 van dit soort arenas doen op een bepaalde difficulty om iets te ontgrendelen. Dus we hebben hier nu 100% voltooid. Als het goed is, hebben we bijna alles gedaan. Ik pak de trophies erbij en de trophy guide voor de volgende aflevering om te kijken wat we nou precies moeten doen. Maar 100% staat er dus al. De mystieke poorten zijn geopend en de Valkyrie is verslagen. Dus we hebben nu alles op zak. Ik kan maximaal gaan upgraden. Ik kan helemaal als een badass terugkomen. Ik kan sowieso nu 1 ding voor jullie doen waar jullie denken, ah, nice, nice, nice. En dat is namelijk mijn chaoszwaarden upgraden. De Leviathan Bijl is al maximaal geüpgraded, maar de chaoszwaarden. Come on in, man. So much for peace and quiet. Kijk, en zodoende kan ik dus nu eindelijk mijn borstpanzer maximaal upgraden. Die gaat dan van niveau, eventjes kijken, 6 naar 7. En er komt een betoveringsvakje bij. Perfect Asgardian style.
fucking vet. Kan hij nog een keer worden geüpgraded? Wel degelijk. En dan heb ik dus vuurblazoenen nodig. Groter vuurblazoenen. En dan kan ik hem maximaal upgraden. Dus ik heb niet meer Asgardiaan staal nodig. Godzijdank. Dat is al goed. Daarnaast kan ik nu mijn materialen verkopen. Namelijk, als het goed is, hebben wij iets verkregen. Dat weet ik niet zeker, hè? Even kijken. Of ik kan juist iets kopen bij een materialen. Zie, ik kan een chaosvlam kopen. Je koopt een chaosvlam met een razende inferno van Muspelheim. Nu heb ik dus een chaosvlam. En daarmee kan ik de chaoszwaarden upgraden. Verzet is zinloos. En dan hebben we dus de trophy gehaald. Upgrade de chaoszwaarden. Volledig. Alles valt nu een beetje op zijn plek. We zijn algemeen niveau 8 in totaal met Kratos. Dat zie je rechtsboven mijn statistieken staan. Ik ga mezelf nog epischer upgraden om mijzelf dus klaar te maken voor de volgende aflevering. Waarin ik dus de arena's die het makkelijkst zijn op de allermoeilijkste difficulty ga doen. En daar blijkbaar iets mee vrij gaan spelen. Dat wil ik jullie laten zien. En dan jongens gaan wij de 8 helmen op de thrones leggen om de Valkyrie Queen te laten spawnen en ook haar te verslaan. Ik hoop dat jullie hebben genoten, er de volgende part bij zijn. Thanks voor de support en tot aflevering 52, guys. Peace.